bestellingen. Vleeswaren was geen probleem als die vannacht binnenkwamen. Nee, Dolf is er mee bezig. Dolf is nog mee bezig, moet nog hier te tijd. Weet iemand waar de koelwagen heen is? Edwin, ik heb gehoord dat je al heel hard hebt gewerkt. Ja. Gaat het allemaal goed? Ja, zeker. Ja, top. Ja. Ik ben Wilbert Stensen, eventmanager of manager niet regulier bij Paresto. En dat betekent dat wij alle evenementen, grootschalig of kleinschalig, organiseren voor Paresto binnen Defensie. Al ver voordat Heumensoord er staat, in begin juni beginnen wij hier te cateren. Dan komen de jongens van de boer, de tentenbouwer en de militairen komen al opbouwen hier. Vanaf dat moment zorgen wij voor voeding. Dat is ontbijt, lunch, diner. Ook in het weekend zit er al wat aan beveiliging. Die mensen krijgen ook allemaal te eten. En dan gaandeweg bouwt het heel erg op. Dan hebben we de loopweek, zitten we rond de 7000 man ter catering. En daarna gaan we weer aan het afbouwen vanaf volgende week. En dan zullen we zien dat het weer steeds rustiger gaat worden. Tot de laatste persoon van het terrein vertrekt, dan gaan wij ook weer mee. Heb jij Gerard gezien, Rolf? Gerard? Ja, ik sta hier in de gang. Oké, dankjewel. Gerard, hoe doen jullie het nu met het ijs? Nou, ja, je had wat klippers over, die wilde je al in het buffet hebben. Ja? Dus die hebben we in het buffet. Super. En dan doen we daarna de raketjes. En weer in de middag hebben we 2 ijsmolens. Ja, mooi. Oh. Ja. Super, En als dankjewel. er meer vragen is, dan doen we Na het. de lunch doen we denk ik chips, hè? Ja, dan hebben ze vanmiddag weer zout, helemaal goed. Ja. Super, dankjewel Toeri. Oké. Het is voor mij het eerste jaar dat ik hier op Heumensoord loop. Ik heb er altijd wel van gehoord. Ik woon zelf in Nijmegen. Vanuit mijn gedachten is het natuurlijk de militairen die hier zitten. Dat weet je, die lopen. Je ziet ze in de stad ook voorbij komen. Heel indrukwekkend vind ik zelf. Zeker omdat je ziet, het zijn heel veel militairen. En nu opeens hebben we al die 7000 militairen hebben we hier op één terrein zitten. En verzorgen we de voeding. Daar in de hoek ligt de tuinslang. Dan kunnen we die bakken gewoon makkelijk vullen. Hier heb jij ijsklontjes volgens mij? Ja. Ja, super. Hij is helemaal Als ik kan wel even de slang door laten lopen, maar Ja, gewoon op ja. de grond daar, dat beetje die doorspoelt. ja, dat die Ja. doorgespoeld is. Super, Helemaal goed. dankjewel. Ja. Dus dan hebben we nog 150 dozen raketten binnen laten komen, 10.000 stuks. En eigenlijk al het ijs wat we maar konden krijgen, hebben we hierheen proberen te halen, zodat we het gewoon gedurende de dag uit kunnen delen. Het wordt de rest van de week ook nog warm, dus mochten we wat over hebben, dan komt het toch wel op en dan gebruik ik het eventueel als dessert. Dus dat is een mooie oplossing zo. Het leukste van mijn werk hier vind ik dat het heel dynamisch is. We weten hoeveel lopers er zijn, we weten hoeveel eten we moeten bestellen. Alleen gedurende de week veranderen de dingen, loop je tegen dingen aan. Dus kunnen jullie met spoed hier naartoe komen. Personeel valt uit, personeel is ziek, personeel krijgt corona. Ja, misschien met 2 man. Dat is het leuke, dat houdt het heel dynamisch. En er is geen dag hetzelfde, er is geen uur hetzelfde. En het is gewoon wat op je pad komt gedurende de dag, daar ga je achteraan. Lopen dingen goed of wat zou eventueel, wat loopt niet goed? En dat toch proberen zo snel mogelijk te schakelen om de gasten tevreden te houden. Of om de gasten in ieder geval niks te laten merken dat er iets aan de hand is. We merken heel erg dat de buitenlandse gasten gewend zijn om te wachten in 1 rij. Dus die durven niet voorbij te gaan. Meestal hebben we 4 of 5 buffetten open. Maar mensen blijven gewoon netjes achteraan staan en uiteindelijk is er dan maar 1 buffet wat gebruikt wordt. Daar proberen we steeds meer op te letten. Door onze medewerkers vooraan te gaan laten staan en mensen echt naar de rijen te gaan begeleiden. Zodat de doorstroming beter wordt. Is de friet al geleverd? Nee, nog. Oké. Die komen rond 11:30 als het goed is. En er zou ook als het goed is een heftruck geregeld zijn. Ik heb de Vlaagse nooit zelf gelopen. Al hebben we in de stad wel eens gekeken als we aan het feesten waren hoeveel kilometers we liepen en komen we toch heel aardig in de buurt. Ik heb zojuist te horen gekregen dat er ook iemand van de Voedsel- en Warenautoriteit aanwezig is. Om ons te controleren of alles voldoet aan de eisen. Alles is netjes in orde. Dus ik hoop dat alle koelingen en vriezers op dit moment koud genoeg zijn. Mocht dat niet zo zijn, dan gaan we daar weer op anticiperen dat alles of gelijk gebruikt gaat worden of vernietigd moet gaan worden. Om gewoon, het risico kunnen we niet nemen dat mensen ziek worden door de weersomstandigheden. Dat het eten misschien niet meer goed is. Ik hoop dat alle lopers op Heumensoord hier een onvergetelijke tijd hebben. En dat ze hier over jaren nog over hebben, ook al zijn ze hier maar 1 keer geweest, dat ze echt al dat ze hier heel leuk hebben gehad. Een indrukwekkende 4-daagse hebben gelopen, maar ook heel veel plezier hebben gehad. Heel veel andere mensen hebben leren kennen en heel veel contacten misschien wel hebben opgebouwd. Ik ga ervan uit dat ze allemaal heerlijk hebben gegeten. En zo niet, horen we het graag, dan gaan we het proberen aan te passen voor volgend jaar.